Studenten van de U Hasselt en de PXL moeten aangemoedigd worden om stage te lopen of lessen te volgen in de Verenigde Staten. Dat is vandaag in New York beslist tijdens een ontmoeting tussen een Limburgse delegatie en enkele Amerikaanse universiteiten. Op een academische handelsmissie onder leiding van Vlaams minister-president Geert Bourgeois maakte U Hasselt en PXL vandaag hun plannen bekend. Dat vertelt PXL-directeur Ben Lambrechts via Skype vanuit New York. Wij zijn hier op een academische missie met de rectoren en van de universiteiten en directeurs van hogescholen onder leiding van Geert Bourgeois. En we zijn bezig met de bilaterale samenwerking tussen New Yorkse universiteiten, maar ook die van alle universiteiten in de Verenigde Staten en ook die in Vlaanderen te bevorderen. Ik stel vast dat er heel wat competitie is hier in de Verenigde Staten en dat men daarom heel graag uitkijkt om ook studenten uit Europa aan te trekken. Lambrechts ziet vele voordelen voor zijn studenten. Er wordt gezegd dat wij te weinig onder de kerktoren uitkomen. En dit is wel een bijzondere kans wanneer we de kerktorens van onze provincie verbinden met de skyscrapers van New York. Want hier is wel echt het kloppend hart, de city that never sleeps. Hier klopt het hart en ook de industrie. En zo geven we onze studenten kansen om hier te studeren, maar ook om stages te doen, maar ook om een eigen onderneming te starten. En zo krijgt dat onmiddellijk een internationale dimensie.